Ik heropen de geschorste vergadering. We hebben het bericht dat de waarnemend president in het gebouw is. Dus wij zullen de griffier vragen de waarnemend president binnen te geleiden. Goed. Welkom. Welkom, waarnemend president. Ja, we hebben nog de mededeling van lid Raymond Sapoen, die is ziek. En dan hebben we natuurlijk de voortzetting van onze vergadering, van onze agenda van donderdag 21 januari. Dit is de derde zitting van deze agenda, op zijn minst. Informatie van de president, CQ de regering over de huidige stand van zaken met betrekking tot de kwestie Alcoa. De laatste keer dat we hebben gesproken, hebben we het voornamelijk gehad over de op handen zijnde ontmanteling. We hadden de afspraak dat we dat stukje acute vraagstuk eerst zouden afronden. Kijken hoe de regering daarmee omging en wat daar allemaal aan informatie over was. Omdat de beëindiging van de Broekgeponde overeenkomst natuurlijk nog niet bij ons is. Dus we kunnen dat niet bediscussiëren. De regering had dat beloofd en ik heb namens u, conform afspraak, ook een brief gericht aan de regering om toch de Engelse versie te krijgen voor de beloofde 25 september. Dus dat is de stand van zaken en de stand van de discussie. De vicepresident toen op dat moment had aangegeven dat er wat issues waren waarom de ontmanteling toch moest gebeuren, veiligheidsissues en zo. En er was gevraagd vanuit het parlement om dan in deze vervolgvergadering dan meer duidelijkheid daarover te geven. En er waren wat statements gemaakt door de verschillende fracties, fractieleiders over die stand van zaken. Dat is de samenvatting van de discussie. Nu krijgt dan de waarnemend president de gelegenheid om op de issues zoals toen afgesproken verder in te gaan. Daarna hebben we vanuit het parlement normaal de interrupties. En we kunnen dan aan het eind zeg maar van de interruptieronde kunnen we de fractieleiders vragen een paar minuten extra te geven voor de finale statement. Dat is één mogelijkheid. Andere mogelijkheid is dat we, zoals we dat bij de plenaire vergaderingen gewoonlijk doen, dat de fracties wat tijd krijgen gewoon en dat ze zelf indelen hoe ze die tijd willen invullen in de zin van interruptie of andere statements. Goed. Lid B van punt van orde. Wordt dat ondersteund, lid B? Ja, dank u wel, voorzitter. Ik heb geluisterd naar u. Maar vanuit mijn fractie hebben we een ander voorstel. En dat is, we hebben dat document gehad en bestudeerd. Dus wij zouden op basis daarvan
nu een bijdrage willen leveren, waardoor wanneer de waarnemend president aan het woord komt, dat hij gelijk die punten die we naar voren brengen, kan meenemen in zijn beantwoording als die mogelijk is vandaag te doen. Maar wij vinden dat we niet kunnen volstaan met wat interruptie. We hebben een document van 300 zoveel pagina's gehad, dus er is heel veel informatie die we met de samenleving willen delen daaruit. Dank u wel. Ja, 300 zoveel pagina's, zou ik u waarschijnlijk evenveel tijd als de begroting moeten geven. Dat gaat dus niet gebeuren. Maar wat dus in principe is afgesproken, is dat we per fractie wat spreektijd geven. En dat komt overeen met wat u dus normaal ongeveer krijgt bij de plenaire vergadering, behandeling van vergaderingen. En dat kunnen we dan makkelijk bijhouden, rivier. Dus de vicepresident, de waarnemend president, komt volgens afspraak, want zo was de afspraak gemaakt. Hij zou terugkomen met zijn toelichting op de informatie, die komt eerst aan het woord. En daarna heeft u de keus om dus een spreekbeurtje te houden of ook interrupties, of allebei. Want de tijd kan op elk van deze manieren gebruikt worden. Dus dat is de stand. Nog een punt van orde, lid Santokhi. Dank u wel, voorzitter. Ik denk dat dit onderwerp, de sluiting van de productie van Alcoa, Suralco, nu actueel ook die ontmanteling, zoveel nationale en internationale aandacht heeft dat inderdaad het parlement in feite alle tijd hier aan zou moeten besteden. Maar we begrijpen ook namelijk de orde. Het is niet de laatste vergadering, er gaan nog meerdere vergaderingen komen. Dus wat wij vragen als fractie, laten we even kijken wat voldoende tijd is per fractie. En laten we toch vandaag alle informatie van de regering vragen en krijgen, hopelijk ook krijgen. Want we kunnen zoveel dingen vragen, maar als de regering niet geeft, voorzitter, dan zijn we even ver. Dus ik hoop namelijk dat de regering na die laatste vergadering wel goed voorbereid vandaag gekomen is om wel alle informatie te geven. En ik stel voor dat u de fracties wel voldoende ruimte geeft om die vragen te stellen, voorzitter, op basis van een goede tijdsindeling. Dank u wel. Ja, het is zo dat deze vergadering is al 3 keer geweest. Dus de spreektijd die u vandaag krijgt is niet de spreektijd van het onderwerp. We hebben het een aantal keren gehad. Plus is het inderdaad niet de laatste vergadering. Het is eigenlijk het begin, want wat we eigenlijk nog niet hebben, wat ik in elk geval nog niet in bezit heb, is dus hoe verder. Dat is het nieuwe document en daar gaat natuurlijk de meeste tijd in gaan zitten. Maar we hadden met elkaar afgesproken dat we nu hebben meer over de ontmanteling. Want we kunnen niet discussiëren over een document dat we niet hebben. We hebben eigenlijk het voorstel van de regering om te komen tot nieuwe afspraken. Dus een gewijzigde Brokopondo-overeenkomst om die te kunnen beëindigen. Die hebben we niet. En wat we wel weten, en dat heeft u allen, hebben wij allen met z'n allen besproken, is ja, maar de plant wordt ontmanteld. Dus dat is eigenlijk de basis van deze vergadering. We kunnen niet praten over een document dat we niet hebben, maar waarvan de regering ons heeft gezegd dat het er intussen is. Toch? U weet, de laatste vergadering heeft de regering aangegeven dat ze klaar zijn met onderhandelen. Dat het er is en dat we dan het zouden krijgen, maar pas 25 september. U heeft me toen gevraagd de regering te schrijven om het eerder te krijgen, ook want we kunnen de Engelse versie krijgen, dat heb ik gedaan. En dat verzoek is dus gericht aan de regering. Maar dat document, daarover zal een hele reeks, lange vergadering moeten worden gehouden. Maar nu, dat was de afspraak, dat hebben we met elkaar, dat we de acute fase van de ontmanteling en wat daarmee samenhangt zouden bespreken. En dat is dus nu aan de orde. En de VP toen had wat dingen aangegeven waar we niet klaar mee waren en zou terugkomen om dat verder uit te leggen. En ik ben het eens in zoverre met het parlement dat je dan de ruimte krijgt om te reageren. Dus de spreektijd, dus ik ga wat spreektijd aan de fracties geven, dan kunt u uw spreektijd gebruiken hoe u wil, voor interruptie of gewoon voor statements te maken. Dus lid Abdul.
Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, we onderstrepen datgene wat u naar voren heeft gebracht. Bij de laatste vergadering, voorzitter, heeft de vicepresident hier zijn betoog gehouden. En om zijn betoog te onderbouwen hadden we afgesproken dat hij de nodige documenten naar het parlement zou moeten sturen. Voorzitter, we willen aangeven dat we eigenlijk kijken naar naar de gewijzigde overeenkomst, waarvan deze naar het parlement gestuurde documenten ook een heel belangrijk onderdeel van zullen zijn. We kunnen dus ons terugvinden in uw voorstel dat u ons wat tijd geeft en dat u op de fractie overlaat van hoe wij die tijd dan verdelen naar interrupties of een statement aan het eind. Dus we kunnen daarmee akkoord gaan, voorzitter. We willen u alleen vragen dat u bij de indeling van de tijd rekening houdt met de verhouding. Dank u wel, voorzitter. Goed. Ik schors de vergadering voor enkele ogenblikken.